de stoep ligt. Ja, stom erg betekent dat Sinterklaas zelf bij ons op de stoep komt om zijn zak te brengen. Jij moet er gewoon nog wat geduld oefenen. Geduld oefenen? Ja, erg. Weet je wat? Ik ga niet meer geduld oefenen. Ik ga gelijk op mijn trompet oefenen. Want ik wil later een hele grote toerist worden waar alle mensen verklappen. Omdat ze het zo mooi vinden hoe ik kan spelen. Hoe bedoel je? Annie, hou daar weer op. Zo kunnen we nog nooit horen dat op de deur wordt geklopt. Zullen we dan achter elkaar al onze koek en snoep opeten? Dan Sinterklaas. Nee, we gaan niet flink zingen op het feest. We zingen het prachtige Sinterklaaslied. Wij zitten klaar. 1, 2,